Ik ben hier bij de importeur van Aiways. Ja, dat is eigenlijk een nieuw Chinees merk. En ik ga nu deze auto reviewen. Even de basics. Dit is een auto, een SUV. Ziet er keurig uit. 60, 62 kWh accu. €40.000. En hij is hartstikke luxe van binnen. Heeft eigenlijk alles wat je maar enigszins wil hebben. Ik ga je eerst even de buitenkant laten zien. De binnenkant. Daarna gaan we rijden. We gaan even kijken hoe het mediasysteem werkt. En we vertellen ook nog even de achtergrond van dit merk. Wat in 2017 is gestart. In 2018 zijn ze de fabriek gaan bouwen. En 2019 zijn ze gaan produceren. En nu staat hij hier in Nederland. En je kunt die nog kopen. Er zijn nog 60 beschikbaar voor dit jaar met 8%. Dus dat gaan we allemaal in dit review behandelen. Laten we eerst even kijken hoe dat ding eruit ziet, zo aan de zijkant. Het is een mooie, stoere SUV. Hij staat hoog op zijn wielen. Je hebt een prima uitzicht. Het is ook lekker allemaal degelijk. Wat ik ook heel mooi vind, als jij de sleutel bij je hebt, dan je loopt gewoon naar de auto toe en dan gaan deze, die komen automatisch naar buiten toe. En als je wegrijdt, gaan ze gewoon ook weer naar binnen toe. Dus het is, je hoeft niet een knop in te drukken, geen powerknop. Nee, je stapt binnen, je gaat erin zitten en je kunt meteen wegrijden. Nou, hij ziet er gewoon goed uit. En wat ook heel belangrijk is, er zit veel ruimte in. Een van de dingen die nog wel zo'n probleem is bij sommige auto's, is de hoeveelheid ruimte in de bagagebak. Nou, deze heeft 450 liter. Deze heeft 450 liter. En je hebt hieronder ook een keurige plek voor de laadkabels. En hieronder zit ook nog een bak met extra hoeveelheid ruimte. Dus je hebt hier helemaal geen probleem. De luxe versie die gaat automatisch dicht met de elektrisch. En je kunt zelfs met je voet hieronder, zeg maar, zijn. Als je aankomt lopen, je doet je voet zo en dat ding gaat automatisch omhoog en omlaag. Dat is hartstikke leuk. Dan als we even kijken naar de ruimte achterin. Je hebt gewoon waanzinnig veel ruimte. Laat ik even gaan zitten. Ik vind ook fijn, voor drie mensen kunnen hier gewoon goed naast elkaar zitten. Maar als je dat niet hebt, kun je zo'n mooi tafeltje erop zitten. En moet je kijken wat ik hier gewoon als een prins zit. Echt gewoon. En hij is gewoon lekker licht. Ik vind de ruiten ook gewoon prima. Dit kan allemaal neerklappen. Dan kun je alles gewoon meenemen wat je maar wil. Dus hier is echt gewoon geen enkel. Ik heb hier gewoon helemaal niks meer te wensen. Het is gewoon hartstikke goed. En de kwaliteit. Ik heb aan allerlei experts zitten vragen, want ik ben er nooit zo kritisch op. Maar de manier waarop deze auto gebouwd is. Ik heb aan mensen die Volkswagen en Audi hebben gedaan. Die zeggen deze kwaliteit van de manier waarop de stoelen, waarop de deuren, de hele afwerking van deze auto is gewoon hartstikke goed. Dan. Goed, gaan we even kijken hoe ik als bestuurder zit. Nou, wat handig is, je hebt elektrische stoelen. Dus je kunt hier naar voren en achteren. En je hebt gewoon, ik ben 1,85, ik kan hier prima zitten. Je hebt een lekker sportief stuur. Dat is afgevlakt, dat schijnt sportief te zijn. Ik weet ook niet waarom. Voor de rest heb je hier gewoon alles is elektrisch. Je hebt hier een lekker console wat veel ruimte geeft. Cup holders hier onderaan is veel ruimte. En we gaan zo meteen even kijken naar het hele. Je hebt heel veel schermpjes. Dus wat dat betreft, die schermpjes, dat is ook goed. En er is nog, ruimte voor alles. Er is wel één ding. Je hebt maar één USB-poort. Eén. En dat is niet genoeg, kan ik je zeggen. Dus dat is wat dat betreft. Je moet wel gewoon weer een USB-hub erbij kopen. Maar dat is echt gewoon een beetje absurd. Laten we eerst nog eventjes de frunk gaan bekijken. Want ja, deze heeft een eigen frunk. En dat betekent extra bagageruimte. Nou, dat vinden we natuurlijk altijd leuk. Sorry, hij zit hier beneden. Ja. Nou, oké. Hier heb je. Dit is niet echt een grote frunk. Wat hebben we hier? We kunnen hier nog. Oh, dit is de pluspol voor de accu. Goed, er zit hier een frunk in. Het kostte mij eventjes moeite om de laadpaal te vinden. Die zit hier. En als je die dan probeert open te maken, dan
moet je dan, lukt niet, je moet hem indrukken en dan komt hij hier naar buiten. En er is hier ruimte voor mannekes en voor een snellader. Nou, hij heeft natuurlijk 1-fase laden. Dus wat dat betreft, als je thuis 16 ampère hebt, dan kun je maximaal met 3,3 kilowattuur per uur kun je laden. En dat betekent dat als je een 60 kilowattuur accu hebt, dat je wel gewoon 10 uur bezig bent. Je kunt ook gewoon met 32 ampère laden, dan is die zeg maar in een uur of 4, 5 is die vol. De snellader die kan maximaal 90 kilowatt aan. Nou, dat betekent dat je gewoon van 20 naar 80% ben je een half uurtje ben je klaar. En dat is op zich 90 kilowatt, helemaal prima. Maar het kostte mij even moeite om die te vinden en het kostte moeite om hem open te maken. Maar het is wel mooi verborgen hier, zeg maar. Dus dit is een beetje de buitenkant. Laten we eens even gaan kijken naar de binnenkant, naar het bedieningspaneel. Oké, nou, het aardige is dus aanlopen, geen startknoppen meer. Net zoals met Tesla, dat vind ik heerlijk, vind ik lekker. En dan moet je kijken, je hebt hier 3 paneeltjes. Eén paneel hier en dan 2 aan de zijkant. Nou, dat vind ik in ieder geval, meer dan dat heb je gewoon niet nodig. En dan heb je nog een heel groot scherm daar keurig netjes op zitten. Dus je hebt maar 1, 2, 3, 4 grote schermpjes. En dan is het ook wel aardig om eventjes te zien van hoe die nou... je hebt hier radio, dat zit hierop. Heb je ongeveer een miljard aan... Je kunt hier op de temperatuur doen. En dan zie je hoe lang dat duurt voordat hij komt. Hij is wel wat langzaam. Je kunt hier gewoon de temperatuur doen. Dat is verder prima. Dan kun je hier weer naar home gaan. Je hebt hier de vehicle control. Die vind ik wel erg grappig, de vehicle control. Je hebt hier knoppen voor alle windows kunnen naar beneden. 4 windows are lowered. Bam. Gaan alle windows gaan naar beneden. En ook weer allemaal naar boven. Nou, ik weet niet waarom je dat nou nodig hebt, maar dat zit er dan in. Dus het is vooral Windows. En dan heb je hier nog een panoramic view. Nou, dat is toch wel echt heel mooi hoe dat zit hier. En je kunt dus hier om je heen kijken. En hier de camera naar voren en de camera naar achteren toe. Dat is echt, als ik hier naar achteren ga. Ik ga hier even naar achteren. Dit is naar achteren. En als ik ga rijden, naar voren rijden, dan kan ik zowel naar voren als naar achteren heb ik een mogelijkheid om dat te zien. Ik vind het wel keurig netjes gedaan. Dan heb je nog, wat heb ik dan nog meer? Ik heb nog wat system settings waar je kunt connecteren naar je Bluetooth toe. En de controls on the steering wheel kun je ook gewoon zelf definiëren. Je hebt de user manual en de display kun je de brightness instellen. Daar is echt niet veel te doen. En dan hier heb je dan het hele mediasysteem. Behalve radio hebben ze eigenlijk niks. Ze hebben ook geen navigatie. Die komt allemaal via je telefoon. En dat kun je doen via Apple CarPlay. Maar dat werkt nog niet. Dat werkt pas in januari komt er een update. Er komen allerlei updates. Ook een navigatie, er schijnt ook een appje te komen voor je telefoon. En dat komt in mei. Dus de auto is op voorbereid. Maar pas in mei krijg je een update dat je kunt voorverwarmen. En dat je kunt zeggen wanneer het laden moet starten. Dat hebben ze allemaal nog niet klaar. Maar Carbit is wel een aardige. En laten we die eens even laten zien. Carbit. Oké, nou we gaan eventjes deze nu de kabel. Hij heeft een verbinding met het display via een kabeltje. Oké. Dan zegt hij, mag ik de display kopiëren? Ja. Oké, dus we zien nu dat hij nou keurig netjes dit scherm kopieert. En nu kan ik alles doen eigenlijk. Nu kan ik hier zeggen van, ik wil navigeren. Ja, ik kan hier naartoe gaan, zeg maar. Even kijken, navigatie. Even kijken, zo, navigatie. En nu kan ik zeggen, nou, ik wil nu hierheen navigeren. En dat gaat gewoon prima. Dan kan ik hier, geloof ik, weer terug naar de navigatie. Ik kan hier ook gewoon zeggen van, dat is mijn favoriete navigatie-app. Daar kan ik dan naar kiezen. En ik kan ook naar
launch up theme. Ik kan hier naar de rechterkant kan ik zeggen van ik wil een nieuwe app van mijn telefoon pakken. En dan wil ik hier mijn AliExpress doen of mijn berichten. Maar ik kan een willekeurige, ik kan buienradar er even in zetten. En nu zit hij hier ook gewoon op. En die kun je dus ook gewoon hierop bekijken. Nu kijk ik. Ja, deze is dan niet goed. Deze is niet geschikt gemaakt voor verticaal. Dus dat ziet er niet zo mooi. Dat ziet er niet zo mooi uit. Maar de agenda kan die ook nog even kijken hoe dat eruit ziet. Nou, dat zit dan in de verticale mode. Dus je moet vooral apparaat hebben die gewoon horizontaal kunnen werken. Dus dit zeg maar is de manier waarop je met Android kunt werken. En zo zal het dan ook met Apple zijn. En dit werkt gewoon verder prima. Oké, dus dit was het mediasysteem. We gaan nu eventjes rijden en kijken hoe die werkt elektrisch. Goed, we gaan even rijden. Ik zit hem in de D. En ik vind het nog echt wel heel mooi hoe die prachtig. Als ik hier naar achteren ga, dan kan ik mooi zien hoe ik moet rijden. En als ik naar voren ga, heeft hij ook gewoon een forward-looking camera. Dat vind ik wel leuk om eventjes in het begin te hebben. En dat die gaat automatisch weer weg. En dan ben ik eens even benieuwd. Ik heb hem in sportief gezet. Dan gaan we eventjes hier kijken hoe snel die start. Hup. 1, 2, 3. Hop. Nou, hij gaat rustig weg. 50, 70, 80, 90, 100. Oké. Hij vertrekt heel rustig. Ook in de sportieve mode is het echt niet zo van wauw. Maar daarna rijdt hij gewoon verder prima. Oké, nu zitten we op een rechte weg. En nu ben ik heel benieuwd of die als ik nu dat ding aanzet. Nu is de auto adaptive cruise control heb ik aangezet. En nu gaan we even kijken of ik nou het stuur los kan houden. Nee. Op geen enkele manier doet hij dat. Adaptive Cruise Control werkt prima. Maar dat lane departure. Ja, je krijgt hoogstens een beetje een departure. Maar hij stuurt helemaal nog niet bij. Dat zou wel moeten zijn. Daar krijgen we een update voor. Maar ik vind dat echt gewoon. Het lampje is nu groen. Hij zegt dat hij nu eigenlijk gewoon goed draait. We hebben een kaarsrechte weg. Nou, hij rijdt nu wel recht. Maar dan krijgen we nu een hele flauwe bocht. Krijgen we zo meteen naar rechts. Eens kijken wat hij nou gaat doen. Wat gaat hij doen? Ja. Dames en heren. Dit lane departure. Hij geeft geen departure warning. En hij doet ook helemaal niks. Dus wat dat betreft, daar mag nog een stevige software update van komen. Maar ik moet zeggen van de. Hoe die in de bochten zit. En hoe de Adaptive Cruise Control werkt. Dat werkt allemaal prima. Even naar voren. Een beetje naar boven gaan. Zo, hij blijft nu keurig netjes hangen achter die auto. En als die auto ook helemaal stil staat, dan stopt deze ook gewoon. Dus dat Adaptive Cruise Control zit gewoon prima. Ik vind dat ik lekker hoog op de weg zit. Ik vind dat ik goed uitzicht heb. Ik vind dat de instrumenten prima. De scherpjes zijn gewoon goed. De range, moet ik zeggen, daar heb ik nu. Ik heb hem opgeladen naar 100%. En ik kom dan ongeveer uit op 350 kilometer. Nu, zeg maar, met 5 graden buiten. En dat vind ik heel netjes. Dat is prima. Daar zul je in Nederland gewoon heel weinig problemen mee hebben. En omdat hij 90 kilowatt kan laden. Doe ik altijd verkeerd. 90 kilowatt kan laden. Zul je ook gewoon niet zoveel problemen hebben als je naar het buitenland gaat. Je kunt snel weer gewoon naar 80% gaan. Dus ik zou zeggen voor een auto met 8% bijtelling. 40.000 kilometer voor de gewone versie. 43.000 kilometer voor de luxe versie met een automatische achterklep. Panoramadak. En nog wat andere leren stoelen. Ja, heb je gewoon een fantastische auto. En dan concurreert deze met de MG. Die kost 30.000 euro of 33.000 in de luxe versie. Maar die heeft een veel kleinere range van 200 kilometer. Dus dat is wel echt wel een groot verschil. En je hebt inderdaad zo de Kia. Die
ook 40.000 euro kost. En met dezelfde accu. Die is wat kleiner, is wat minder luxe. Maar heeft aan de andere kant wel eigen navigatie. Hij heeft 7 jaar garantie. Deze heeft 5 jaar garantie en 150.000 kilometer. En ja, het is heerlijk dat deze auto erbij komt. Je hebt hier geen eigen service netwerk. Ze hebben een service netwerk van... Hoe heet dat ook alweer? Profile. Ze hebben geen eigen service netwerk. Ze gebruiken Profile. Dat zijn 160 vestigingen die dat leveren. Nou, we moeten maar eens kijken hoe dat gaat werken. Maar ze hebben in ieder geval vestigingen genoeg. Maar normaal ga je daar voor je banden heen. Eens kijken of die nou een goede service kunnen leveren. Of de onderdelen goed beschikbaar komen. Maar dat hebben ze dus niet zelf opgebouwd. Maar dat laten ze doen via een ander bedrijf. Ik heb nog een apart interviewtje even met degene die in Nederland... de directeur van IWS Nederland, die dit hier doet. En dat is een eigen bedrijf. Dus dat is niet IWS zelf, maar dat is gewoon een stel... mensen uit de auto-industrie komen van Volkswagen af... die dit hier in Nederland aan het opzetten zijn. En ze verwachten 1000 auto's te doen... dit in 2021 samen met deze laatste maand erbij. Alles bij elkaar kan ik zeggen dat in China echt veel gebeurt. En het is ongelooflijk dat een automerk wat in 2017 begint met ontwerpen. Maar het zijn wel mensen die komen uit de Volkswagen wereld. Die dit toen hebben gestart. Samen met de stel Chinezen hebben dit opgestart. Hebben een eigen fabriek gebouwd. 12.000 mensen werken er nu. Kijk, we kunnen even kijken of hij nou helemaal stopt. De Adaptive Cruise Control. Ik raak het niet aan. Maar hij stopt gewoon keurig. Maar dat ze dus in 2017 zijn begonnen. En in 2020 dat die auto in Nederland zeg maar te koop is. Ze hebben 250.000 auto's productiecapaciteit. Er komt een versie 6 komt eraan. In 2021 komt er ook een nieuwe versie van deze. Daar komt wel of niet 3 fasen in. Dat, zullen we maar even, dat weten we nog niet. Konden ze nog geen uitspraken over doen. Maar ik vind het echt een aanwinst voor Nederland. Iedereen moet eens even deze auto gaan testen. Uit voorraad zijn er nog 60 leverbaar. En ik praat nu eind december. Praat ik daarover. En dan heb je in ieder geval nog 8% bijtelling. Dus dat is ook wel heel mooi. Ja, ik ben hier heel tevreden over. Afgezien van de cruise control. De lane. De Porsche Warning. Of eigenlijk het gewoon binnen de lijntjes houden. Dat doet hij gewoon helemaal niet. Dat hebben we gewoon getest. Maar voor de rest, de manier waarop dat werkt met de media. Waarop de telefoon is geïntegreerd. De range, de luxe, de afwerking. Is het gewoon een prima auto.